Goedemiddag, welkom dames en heren bij deze talk AFAS plan, lage cijfertijd in Europa op weg naar 2050. Zeer welkom en fijn dat u deze talk wil bezoeken. Deze talk die wordt verzorgd door twee mensen. Mijn naam is Kees Hoogland, ik ben lector aan de Hogeschool Utrecht. En de andere is Peter van Deursen van Erasmus Plus. Slechts één van ons kan het woord doen. Peter is te vinden in de chat. Als u vragen heeft, zal hij daarop proberen zo goed mogelijk antwoord te geven. De opzet van deze talk is verder dat ik ongeveer u meeneem in ongeveer 30 minuten achtergronden en informatie over lage cijfertijd en wat wij aan het doen zijn. Zodat er ook nog 15 minuten over zijn om uw vragen te beantwoorden die u heeft. En op die manier hebben we toch nog enige interactie in deze manier van presenteren. Ik ga nu het scherm delen, want zonder wat visuele ondersteuning kan dit verhaal niet. Eén moment graag. Hier ziet u nogmaals de titel, u ziet de namen die hiervan betrokken zijn. Het is echt een duo-presentatie, omdat we twee dingen willen laten zien. We willen iets laten zien van gecijferdheid, maar ook hoe Erasmus Plus een geweldige manier is om daaraan te werken als je ook internationaal georiënteerd bent. En namens met ons op de achtergrond zijn er natuurlijk vele partners uit Europese landen met wie we op dit moment samenwerken. En gezien het thema van deze dagen dachten wij dat we wel wat nadruk konden leggen op ontwikkeling telt. Wat komt voorbij? Eerst iets over de noodzaak en inhoud van gecijferdheid. Het zal allemaal vrij snel gaan, hè? 30 minuten. Dus, maar daarna is er nog gelukkig gelegenheid om te vragen. U kunt ook altijd na afloop nog proberen ons te bereiken voor nadere vragen. Ik wil iets laten zien over de projecten waar we mee bezig zijn. Onder andere de Erasmus Plus projecten. En daarom gaan we snel nu naar de inhoud. Even wat gegevens. Dit plaatje is toch vrij cruciaal als je nadenkt over de noodzaak om iets te doen aan lage cijfertijd. Als u zo even kan zien wat hier ongeveer staat, dan valt één ding onmiddellijk op. En dat is een beeld wat niet alleen in Nederland zo is, maar eigenlijk in bijna alle Europese landen is dat zo. Dat in Nederland er meer lage cijferde volwassenen zijn dan lage letterde volwassenen. Lage cijferd en lage letterd is dan gedefinieerd als een niveau wat door PIAAC is gemeten, niveau 1 en lager. En dat wordt als het ware geassocieerd met mensen die in hun dagelijks leven echt gehinderd worden door te lage competentie op deze zaken. In Nederland is er iets ingewikkelds aan de hand, omdat er nogal wat cijfers roleren. PIAAC zegt 1,9 miljoen, CBS zegt 2,5 miljoen. Dat zult u ongetwijfeld vaak zijn tegengekomen in allerlei krantenkoppen en allerlei mediastukjes. 2,5 miljoen lage letterden. En dat komt omdat het CBS alle 16-plusjarigen telt en de PIAAC alleen de beroepsbevolking. Maar daar gaat het nog geen eens zozeer om. In Nederland is het helaas, denk ik, zo gedefinieerd dat lage letterde overkoepelend woord is waaronder lage letterde en lage cijferde vallen. Maar dat maakt het wel een beetje raar, want alle krantenkoppen luiden. We hebben 2,5 miljoen lage letterde, er moet nu een leesoffensief komen. En dan denk ik, misschien is het toch verstandig om even één laagje dieper in die getallen te kijken, dat meer dan de helft van deze doelgroep waar het over heeft, eigenlijk last heeft van lage cijfertijd. En dat vergt een andere benadering dan een leesoffensief. Het is goed om dit te weten. Maar ja, om deze cijfers goed te kunnen interpreteren en goed te snappen wat hier gebeurt en wat hier staat, is wel enige mate van gecijferdheid nodig. En het is niet alleen puur kwantitatief dat er gewoon meer lage cijferden zijn dan lage letterden. De noodzaak om aan gecijferdheid te doen neemt ook toe. Door digitalisering en door technologisering is het aantal kwantitatieve gegevens waar mensen wat mee moeten, waarmee ze geconfronteerd worden, waarmee ze beïnvloed worden, waarmee ze hun leven vorm kunnen geven, is gewoon aan het toenemen. Steeds meer dingen komen tot ons als indexcijfers, als grafieken, tabellen, diagrammen, die geïnterpreteerd moeten worden om beslissingen te kunnen nemen over het
leven. En het is niet alleen de situaties die kwantitatiever worden, maar ook het handelen van mensen moet in toenemende mate worden die hiermee geconfronteerd. Hè? Wat je dan ook doet, of je de krant leest, of formulieren moet invullen, of geldzaken doet, of handelt, of boodschappen doet, voortdurend zullen er allerlei kwantitatieve beslissingen genomen moeten worden. Natuurlijk is het vanuit de volwassenen is het van belang om te bedenken dat die dingen altijd samen gaan. Op het moment dat je bij bol.com een nieuwe telefoon wil kopen, dan zie je in de kolom zie je dit soort dingen als hier ook op het scherm staan. En het is toch een keer goed om daar met een frisse blik naar te kijken hoe ongelooflijk veel gecijferdheid je eigenlijk nodig hebt om allemaal te snappen wat hier staat. Laat staan ook nog te bedenken dat dit eigenlijk filters zijn waarmee je een hele grote hoeveelheid in kleinere brokjes tot je laat komen. En natuurlijk is het op zo'n site is het een mix van geletterdheid, gecijferdheid en digitale vaardigheden. Maar het zou wel heel goed zijn om echt te erkennen dat het ook een mix is van geletterdheid, gecijferdheid en digitale vaardigheden. En dat alle drie van belang zijn om je hier bijvoorbeeld in te redden. En op het moment dat je er één verwaarloost, je mensen ook tekort doet, zullen we zeggen, in wat ze hier zo wel mee kunnen bereiken. Ik zal u nog een mooi voorbeeldje geven. Dit is het corona dashboard. Niet van recent, maar een paar maanden geleden. Maar als u ook nu nog naar het corona dashboard gaat, en het is eigenlijk er alleen nog maar toegenomen als u er vandaag heen gaat. Meer dan 80% van de informatie op het corona dashboard is van rekenwiskundige aard. Dat is de manier waarop de overheid met haar burgers communiceert en er eigenlijk vanuit gaat dat die burgers daar wat mee kunnen, dat snappen en dat op juiste waarde schatten. Daar is natuurlijk nog wel wat op af te dingen. Maar als je hier naar kijkt, inderdaad, gewoon de getallen, de schuifjes, de diagrammen, de kaart, die eigenlijk ook gewoon een kwantitatieve grafiek is, enzovoort. En ook hoe je dit dan interpreteert. Hè? Hier staat reproductiegetal 0,95 in het groen, wat dan toch een teken geeft dat dat goed is. Maar ja, als je de 140.000 en 0,95 combineert, dan moet je toch constateren dat dit betekent dat 4 dagen later er weer 120.000 nieuwe besmettingen zijn. Dat is ook een manier waarop je dit zou kunnen interpreteren, maar dan moet je twee gegevens combineren. Het is wel heel goed om te bedenken dat dit de huidige manier is waarop wordt gecommuniceerd in media en op websites. 15 jaar geleden zou deze website voor 80-90% hebben bestaan uit taal, met af en toe een cijfertje. 30 jaar geleden bestonden er nog geen websites. Dat is bijna niet te geloven. En zouden dit gewoon krantenkolommen zijn met lineaire tekst. Dus er is echt wel wat aan de hand, zullen we zeggen. En het is ook wel heel goed om je te realiseren dat het echt van belang is dat mensen hier voor toegerust worden om hier goed mee om te gaan. Dan neem ik u even mee in, als je dan de vraag stelt, wat moet je dan gaan doen eigenlijk om te zorgen dat mensen daar beter mee omgaan. Dan gaan wel de opvattingen nogal verschillen. En dat heeft ook een historische achtergrond. Als je kijkt naar de Tweede Wereldoorlog, het eerste kwart, de derde kwart van de vorige eeuw, in de wederopbouw. Als je toen vroeg, wat moeten mensen dan eigenlijk leren om goed met die kwantitatieve kant van de wereld om te gaan? Dat was eigenlijk een heel eenvoudig antwoord toen. Je moest gewoon leren optellen, aftrekken, vermenigvuldigen en delen. Keurig netjes onder elkaar met pen en papier, zorgvuldig werken. Want dat was namelijk de enige manier waarop je een antwoord kon krijgen op een bewerking, een optelling of een vermenigvuldiging of een deling. Als je dat niet kon, kon je niks uitrekenen. Alles wat er na de Tweede Wereldoorlog is gebouwd, raketten, fabrieken, het hele midden- en kleinbedrijf, de hele agrarische sector, is allemaal ontwikkeld, zullen we zeggen, door mensen die met pen en papier allerlei dingen uitrekenen. Want je kon niet op een andere manier. Het laatste kwart van vorige eeuw zagen we natuurlijk rekenmachines in de opkomst, en spreadsheets en computers en dat soort dingen. Toen zag je in het onderwijs dat er een verschuiving optrad naar van, als het ware, de kale bewerkingen, naar hoe gebruik ik eigenlijk dat rekenen in het dagelijks leven. De context. Dus wat moet ik hier nou eigenlijk uitrekenen om een beslissing te kunnen nemen? Dat waren eigenlijk de eerste stappen op weg naar het verbinden van vaardigheden met hoe je ze gebruikt in het dagelijks leven. Dat is natuurlijk ontzettende meerwaarde, want er is nogal een gat tussen technisch iets kunnen uitvoeren of het ook kunnen interpreteren en gebruiken om er ook daadwerkelijk de juiste dingen mee uit te rekenen en ook kritisch te zijn als andere mensen dingen uitrekenen.
Nou, als je dan kijkt naar het huidige kwart waar we in zitten, dan is zo langzamerhand wel duidelijk geworden dat als het gaat over rekenen en gecijferdheid, dus hoe ga je om met die kwantitatieve kant, dat gewoon alleen maar technisch rekenen niet hetgeen is waar het eigenlijk om draait. Je ziet gewoon dat dat rekenen helemaal geïntegreerd is in boodschappen, in websites, in prijzen, in folders, in loonstrookjes en dat soort dingen. Maar het heeft ook heel veel te maken met hoe mensen daartegenover staan, of ze met zelfvertrouwen dat kunnen doen. De rol van rekenangst is zo langzamerhand erkend als een hele belangrijke factor die mensen kunnen blokkeren. Dus zo langzamerhand is rekenen een soort omgezet naar het denken in gecijferd, op weg naar een gecijferde burger. Maar je ziet, zeg maar, alle drie de opvattingen zie je in de discussies nog steeds terug. Ik kom daar zo meteen ook nog even op terug. En dan praten wij eigenlijk niet meer op dit moment heel vaak over zeggen van ze moeten leren rekenen. Maar wij zeggen wij moeten op weg naar gecijferde burgers. Ook vanuit het funderend onderwijs moet je stappen zetten op weg naar, zeg maar, zelfstandig opererende gecijferde burgers en professionals. En dan is gecijferdheid het vermogen om adequaat en autonoom om te gaan met de kwantitatieve kant van ons bestaan. En dat leer je niet eventjes op de basisschool. Als je dit wilt doen, is dat een levenlange ontwikkeling. En gedurende je hele leven kun je ervoor kiezen de kwaliteit van je gecijferd gedrag te verhogen. En dat is eigenlijk wat er in die projecten waar we het zo even over gaan hebben ook gebeurt. Op dit moment ga ik u wat vertellen over een drietal projecten. Eén project waar we nu middenin zitten in de afronding. Een lokaal project, een Nederlands project Tel Mee Metaal. Heel kort zal ik dat even aanstippen. En een toekomstig project waar we in de toekomst in Europa proberen dit beter op de kaart te zetten. En ik zal daarbij ook direct wat vertellen welke geweldige mogelijkheden Erasmus Plus daar eigenlijk allemaal bij geeft. Het eerste project heeft in ieder geval als belangrijkste opbrengst geleverd dat als je kijkt naar wat mensen in de hedendaagse maatschappij nou eigenlijk doen in al die kwantitatieve situaties, dat het een heel gemêleerd beeld opgeeft. Dat het gewoon ontzettend van belang is dat je realiseert dat de kwaliteit van het gecijferd handelen samenhangt met een aantal factoren. Natuurlijk zijn kennis en vaardigheden van belang. Dat is wat er traditioneel natuurlijk op scholen wordt geleerd. Hoe reken ik dingen uit en wat moet ik uitrekenen enzovoort. En dan ook nog met tweedimensionale, met verbanden en met data en kans en zo. Maar hier staat ook gebruik rekenmachine bij, wat natuurlijk ontzettend belangrijk daarbij is. Maar de kwaliteit van het gecijferd gedrag wordt absoluut ook bepaald door de context waarin je het doet. Dus als het betekenisvol is voor mensen rond hun financiën of rond hun gezondheid en welzijn of in recreatie en spel of voor hun burgerschap of in hun werksituatie of in het dagelijks leven, maakt gewoon ontzettend veel uit wat je kan bereiken met mensen. Dus je moet daar rekening mee houden. Ook heel erg belangrijk is dat op alle niveaus van volwassenen hogere orde vaardigheden, denkvaardigheden een rol spelen. Meestal gaat het namelijk niet meer om uitrekenen van dingen, maar gaat het om het interpreteren van cijfermatige informatie. Als je naar het dashboard, corona dashboard kijkt, dan hoef je daar niks uit te rekenen. Dat doet die website al allemaal voor je. Je moet alleen wel even snappen wat die uitkomsten betekenen. Wat die uitkomsten betekenen. En je moet problemen oplossen. Je moet ook kritisch zijn naar wat er eigenlijk met die cijfers, wat mensen jou met die cijfers willen zeggen. En minstens net zo belangrijk is, zeg maar, de attitude en de houding van mensen en andere psychologische kanten. Ik werk heel veel met volwassenen, maar ook in het mbo. En wij zeggen vaak, de problemen die je daar ziet rond gecijferdheid zijn misschien wel voor 70-80% psychologische problemen en misschien maar 20% cognitieve problemen. En die cognitieve problemen zitten meer links onderin, maar die psychologische problemen die zitten rechts onderin. De motivatie, het zelfvertrouwen, heel veel volwassenen en ook heel veel leerlingen hebben rekenangst opgedaan in het onderwijs, omdat ze voortdurend gehoord hebben dat ze dingen fout deden en afgerekend werden op alleen maar antwoorden achter is-tekens zetten. En daar gaat het bij gecijferdheid niet om. Dus de strijd ook tegen rekenangst is heel belangrijk. En ik laat dit plaatje zien, omdat dit eigenlijk overal waar we werken, roept dit veel herkenning op in allerlei landen, niet alleen in Nederland, maar in allerlei landen. En dan zien we gewoon dat dat het ook betekent dat als je dingen wil gaan doen, dat je niet bijvoorbeeld alleen maar links onderin
zeg maar, daar kennis en vaardigheden moet gaan inpompen, zullen we zeggen. Want als je niet rekening houdt met die andere factoren, dan kan het gewoon zijn dat er namelijk niets verandert. Nou, het leuke natuurlijk in het werken in een Europees project is dat als zo'n plaatje aanslaat en gebruikt wordt ook door andere organisaties en ook zoals wat in beleid doordringt, dat het natuurlijk ook inmiddels ook een internationale context krijgt. Nou, het werken in zo'n Europese project is gewoon ontzettend waardevol en ook ontzettend mooi om ook te zien dat er in al die landen zeg maar vergelijkbare problematieken spelen. En dat betekent ook dat landen heel graag met elkaar samen dit soort dingen willen ontwikkelen. Daarom hebben we ook een aantal jaar geleden al besloten om in het kader van een Erasmus Plus project proberen landen te verenigen en hier stappen in te zetten. We zijn toen begonnen in 2018 zeg maar met een van de weinige projecten die dan echt gaat ook over gecijferdheid. En deze slides zijn aangeleverd door Peter om duidelijk te maken dat Erasmus echt een prachtige mogelijkheid is, niet alleen voor volwasseneneducatie, maar ook voor mbo en vo en po en jeugdwerk, om internationaal te opereren en ook dingen die aan het hart gaat, ook gewoon in internationale context te doen. De algemene doelstelling van het Erasmus Plus project past natuurlijk precies bij het thema van het festival waar we op dit moment zijn. En die levenlange ontwikkeling ondersteunen en zorgen dat het gaat om inclusie en verbeteren de toegang tot de arbeidsmarkt. En juist ook gecijferdheid past daar ook helemaal perfect in die Erasmus Plus doelstellingen. De manier waarop wij kijken naar gecijferde burgers is bedoeld om die inclusie te vergroten. Terwijl ook rekenen en wiskunde ook heel lang een meer selectieve functie hebben gespeeld. En daar willen we eigenlijk natuurlijk wel heel erg van af. Maar ook, zeg maar, Europese identiteit en actief burgerschap. Een van de dingen, fake news, is vaak natuurlijk ook gebaseerd op het manipuleren en het verkeerd voorstellen van allerlei cijfermatig materiaal. Dus voor burgerschap is het gewoon ontzettend van belang om daar goed aan gecijferdheid te werken. Dit zijn dan ook de thema's die in het Erasmus Plus op dit moment een belangrijke rol spelen. Er zijn een aantal verschillende type projecten. Daar zou Peter u op een ander moment, en als u daarin geïnteresseerd bent, van alles nog meer over kunnen vertellen. Op dit moment zitten wij als het ware in een cooperation partnership, gewoon met een aantal landen werken aan een aantal outputs en die proberen zo goed mogelijk te implementeren. Wat heel interessant is voor de toekomst, is dat er ook small scale partnerships zijn waarin bijvoorbeeld met één of twee landen kortdurend, met laagdrempelig funding kan aanvragen om eerste stappen te zetten in samenwerkingsdingen rond een van die thema's die u net gezien heeft. Bijvoorbeeld voor de volwasseneneducatie, leest u maar even, dan snapt u wat de mogelijkheden daarvan zijn. En ook het laatste zinnetje is van belang, dat merken wij ook met partners. In het ene land behoort bijvoorbeeld volwasseneneducatie erg tot de formele sector, maar juist in een ander land is het bijna informeel als er wat met volwassenen wordt gedaan. Landen verschillen daar heel erg. Nou, dit is dan dat project waar we de afgelopen 3 jaar in hebben gewerkt. Dat wordt opgeleverd in oktober 2021. Behalve die schema's die u net zag, maken we bij elk van die aspecten als het ware relevante rubrics. Om ook met volwassenen te praten over hoe ze zich kunnen ontwikkelen op al die aspecten. Er komen professional development modules voor mensen die cursussen geven in gecijferdheid, in rekenen en gecijferdheid. Om ook dit soort denken breder te krijgen. Vooral die professional development modules is wel interessant om daar even naar te kijken. Even kijken of die komen. Heb ik verderop staan. Goed. Nou, dit zijn de dingen. Dit is misschien wat minder interessant. Ik kijk ook even naar de tijd. De presentatie kunt u ook gewoon downloaden bij dezezelfde link. En dan kunt u dit eens rustig bekijken. Dit zijn met bepaalde landen en bepaalde invallen. De manieren waarop we gewerkt hebben in het huidige Erasmus Plus project.
Wel van belang is dat we daarbij een opvatting hebben gekozen. En dat is wel van belang, zullen we zeggen, in de benadering. Het heet internationaal numeracy as a social practice. En dus dat rekening houden met die andere factoren is wel echt een belangrijke kenmerk van onze benadering. En we hebben gemerkt dat dat kenmerk heel veel lucht geeft. Ook in het werken met volwassenen, om gewoon te praten over hoe ging het vroeger op school, wat heeft dat met je gedaan, wat levert dat op, hoe red je je op dit moment, in plaats van direct te beginnen met sommetjes of met rekenboekjes. Dit zijn die professional development modules, om een heleboel van die thema's die u net voorbij hebt zien komen in een vogelvlucht, daar zijn aparte, bijna zelfs studieachtige mogelijkheden voor, een soort MOOCs, waarmee zeg maar, uitvoerders van cursussen hun professionele ontwikkeling kunnen versterken. En daar zult u de komende half jaar nog wel meer van horen. En hier staan ze nog in het Engels, maar we zullen ze ook in Nederlands, Duits, Italiaans, Spaans zullen ze ook vertaald worden. En in welke taal, in welk land ook maar meedoet. Dus dat plaatje wat u net zag, zeggen, met die ontwikkeling, kijken wij ook wel heel erg naar 2050, waarbij wij gewoon zeggen, neem nou gewoon wat mensen in de huidige maatschappij doen als uitgangspunt, kijk daar nou eens goed naar wat ze daar doen en moeten doen met allerlei gecijferdheidsinformatie. Neem dat als uitgangspunt, een stap even af van de discussie over rekenen op de basisschool en hoe dat moet en hoe dat is gegaan enzovoort, want zeg maar het gecijferd worden op dit moment. Het gecijferd worden op dit moment is gewoon ontzettend van belang om dat nu te doen met volwassenen en niet steeds maar terug te kijken naar hun verleden. Dit is dan een plaatje over die niveaus die we daarin hebben en voor de mensen onder u die gepokt en gemazeld zijn in het geletterdheidsdomein zullen daar wel een zekere herkenning in vinden. En we proberen op deze manier ook internationaal over die niveaus een beetje dezelfde taal te gaan spreken. Ik zit even te kijken qua tijd. Ja, tot 2 uur hebben wij. Hè? Ja, nee, goed. Dat gaat helemaal goed. We houden echt wel een kwartiertje open voor vragen. Ik zag al wat vragen in de chat voorbij komen. Ik kan straks door de chat heen scrollen als ik uitgesproken ben. Ik kan niet multitasken, zoals u weet. Dat kunnen mannen niet. Dus ik ga eerst mijn verhaal even afmaken. En dan ga ik daarna door de chat scrollen. En dan gaan we de vragen beantwoorden. Waar leidt dit toe? Wat we hebben gedaan een jaartje geleden is een soort call for action in Europa. Van welke landen willen hier nog meer werken aan dit soort dingen. En dat was een overweldigende respons. Dus we zijn nu weer een Erasmus Plus project aan het voorbereiden. Met 11 landen die allemaal echt serieus werk willen maken van 1. De bewustwording dat gecijferdheid van belang is. Het verbeteren van de kwaliteit en de kwantiteit van het aanbod in gecijferdheidssituaties. En ook om dat framework nader te valideren en uit te breiden met allerlei good practices, voorbeelden, ervaring met professional development. En juist die call for action is, die laat ik speciaal even zien. Want ik begon natuurlijk met dat plaatje dat ook in Nederland er meer lage cijferden zijn dan lage letterden. Ik heb even gekeken naar de subsidiestromen en naar de aandacht op beleidsniveau voor gecijferdheid. Ik denk, de beste inschatting die ik kan maken is dat 99,99% zeg maar, van de aandacht en het geld gaat naar lezen en schrijven. En stichtingen die daarbij horen. En dat 0,01% gaat naar lage cijferdheid. En dat is wel heel vreemd in de Europese context. Of eigenlijk wel op wereldwijde context. Er lijkt in Nederland een volkomen blinde vlek te zijn. Dat de lage cijferdheid een serieus probleem is en een serieuze aanpak verdient en ook een specifieke kennisbasis vergt, zullen we zeggen, om daar goed mee aan de slag te gaan. Het sneeuwt geheel onder, zullen we zeggen, onder de lees- en schrijfmedia aandacht. Goed,
Nou, eigenlijk zit ik dan aan het eind van het project. Heeft u vragen over dit thema of andere thema's die u in Erasmus Plus verder zou kunnen doen, dan kunt u Erasmus Plus bereiken. Dan komt u vast weer bij Peter langs. En als u vragen heeft, als u een leuk boekje wil hebben om gewoon even alvast wat aan bewustwording te doen binnen uw organisaties, dan is nog steeds dit boekje downloadbaar, heel laagdrempelig, maar om wel een eerste stap om een soort beeld te hebben wat ook gecijferdheid onderscheidt van leren rekenen. En u kunt ook contact met mij natuurlijk opnemen om vragen te stellen of verder te discussiëren of te kijken wat we samen kunnen doen. Ik roep eigenlijk alle instellingen op. Er was ook nog een project, we hebben ook een aanvraag gedaan met tel mee met taal experimenten om gecijferdheid meer op de kaart te zetten. Dat doen we samen met ProBiblio en 5 gemeentes en 6 bibliotheken, waarmee we echt serieuze stappen willen nemen om het ook echt in het land te krijgen. En als er onder de toehoorders, die ik helaas niet kan zien, ook mensen zijn die op een of andere manier hier iets mee willen of een bijdrage aan willen leveren. Ik zit ook heel sterk te kijken of werkgevers hier niet iets wat mee moeten, want juist ook voor de workforce, zullen we maar zeggen, is het gewoon ontzettend van belang dat we hier dingen mee doen. Ik stop nu even sharing, dan ziet u misschien weer in ieder geval een gezicht. Hoop ik. Ja. Goed zo. En dan ga ik eens even kijken naar de chats. Eens even kijken. Dat valt geloof ik. U kunt nu ook uw vragen in de chat gaan zetten. Hè? Dan kom ik zo vanzelf wel tegen. Ik ben nu even een beetje aan het scrollen. Nou, de eerste vraag die ik tegenkom is van Wim Drost. Waarom zijn de balkjes links, context en kennisvaardigheden kleiner dan de vakken rechts? Nou, dat is een interessante vraag. Het was mij nog niet opgevallen, maar ik ga er direct naar kijken. Misschien is dat psychologisch wel zo gekomen, dat weet ik niet. Ik zal er in ieder geval even naar kijken, Wim. De volgende vraag is is meer een opmerking van Madeleine, mooie plaatjes ga ik gebruiken. Nou, van harte welkom. Ze zijn ook te downloaden van hier van de website, maar ook altijd van de website gecijferdheid.nl. Ik ook, idem, ik ook. Kijk, dat klinkt allemaal prima. Eens even kijken. Ik krijg een vraag van Esther Eckel. Ik lees hem gewoon even voor. Dan kunnen de anderen, ik weet niet of de anderen de chat zien, maar dan zitten we allemaal een beetje op hetzelfde. Kijkend naar de overlap tussen lage lettertijd en lage cijfertijd. Heeft lage cijfertijd ook niet te maken met moeite met begrijpend lezen? En dus weer geletterdheid. Ik vraag me dit ook af, omdat ik me dan ook afvraag of al die taalakkoorden en dergelijke niet een verkeerd programma aanbieden. De laatste snap ik niet helemaal, maar misschien wil je daar straks nog even wat over typen dan, Esther, wat je bedoelt met een verkeerd programma aanbieden. Er zit een overlap tussen lage cijferdheid en lage lettertijd ook in mensen zelf. Hè? Er zijn mensen die ook beide doen hebben. Heel veel contexten zit natuurlijk en taal en cijfers in, maar er is echt wel een verschil in het, laten we zeggen, in het totje nemen van de informatie die de taaldingen jou brengen en de informatie die de cijferdingen jou brengen. En beide vergen een kennisbasis om daar goed mee om te gaan. Dus er zit uiteraard een overlap. Het is niet begrijpend lezen, want dat hoor ik wel eens in berichten, maar dan gaat het meer om schoolboekjes waarbij talige contexten uitgeplozen moeten worden. Maar dat is niet gecijferdheid. Dat is namelijk verstopte sommen. Dat is eigenlijk een andere benadering. Gecijferdheid is toch gewoon naar het coronadashboard kijken en denken, kan ik daar chocola van maken? Eens even kijken. Een vraag van Anita. In hoeverre worden gemeentes zich bewust en of betrokken? Laten we zeggen dat dit, Anita, erg work in progress is. Elke keer dat we weer bij nieuwe gemeentes aankomen, is eigenlijk weer zijn vergelijkbare reacties. Oh, goh, dat is toch eigenlijk wel erg van belang.
Daar zouden we eigenlijk misschien wel dingen aan moeten doen. Laten we eens kijken of we daar dingen aan kunnen doen. Er zijn ook wel reacties die zeggen, ja, kom. We zijn al bezig met talen, digitale vaardigheden. Moet er nu nog wat nieuws bij? U kent natuurlijk al alle vergelijkbare reacties. We krijgen ook veel reacties die zeggen, ja, moeten ze op de basisschool gaan leren en dat is wel klaar. Nou, daarvan weten we in ieder geval dat dat allemaal niet waar is. Dat wil zeggen, mensen moeten op allerlei fasen in hun leven kunnen werken aan verbeteren van hun gecijferd gedrag. En soms is het ook keihard nodig, ook omdat de maatschappij verandert. Als je kijkt, er worden dan onderzoekjes gedaan, TIMSS-onderzoek, die maken opgaven uit 1980, die toen ontwikkeld zijn. Ik denk, ja, toen bestond er nog geen TikTok, nog geen Facebook, nog geen internet. Dus het is wel bijzonder dat je daarmee, als het ware, toch suggereert dat jongeren daarmee worden voorbereid op deze wereld. Dus we moeten echt een hedendaagse heel goed kijken wat er nu gebeurt. En dan dat proberen te vertalen in een goed aanbod. En de bewustwording stijgt. Neemt ook wel toe, maar om een kritische massa te krijgen hebben we nog wel heel veel steun nodig. Zowel van gemeentes als van, eigenlijk van alle organisaties, werkgevers, gemeentes, overheid. Wij zijn heel erg voor een taskforce gecijferdheid om dit eens even goed op de kaart te zetten. Anita of Esther, die licht het al toe. Die zegt, taalakkoorden zijn gericht op laaggeletterdheid en begrijpend lezen. Dan moet het dat toch worden aangepast. Ja, dat klopt. En dat is ook die spraakverwarring in Nederland. De lage cijferen die zijn onder laaggeletterdheid geschoven en daarna verdwenen. Dus ik maak altijd wel het grapje tegen mensen van Stichting Lezen en Schrijven. Ik weet niet of die toevallig hier ook mee aanwezig zijn. Maar dan zeg ik, in jullie visie op jullie website staat, wij zijn voor lezen, schrijven en rekenen. En dat is de laatste keer dat het woord rekenen op de website verder voorkomt. Dus er is echt wel hard nodig, zullen we zeggen, dat daar even een keer echt goed werk van gemaakt wordt. Om dat een soort kritische massa te geven. Zodat we ook een beetje in de pas gaan lopen met de Europese ontwikkelingen. Ook Anita ligt nog even toe als bewindvoerder. Ja, de bewindvoerder, dan denk ik gelijk ook aan financiële situaties. Hè. Daar hebben we ook de eerste gesprekken zijn we daar nu mee aan het voeren. Wij zien heel vaak dat natuurlijk schuldenproblematiek te maken heeft met gecijferdheidsissues. Wat wij ook vaak zien is dat de oplossing voor die gecijferdheidsissues vaak is het geheel weg te halen bij het individu. Gewoon te zeggen, doe jij maar niks meer met geld en getallen. Weet ik van, wat, dat doen wij voor je, zodat je geen brokken meer maakt. Nou, ik snap, zeg maar, als acute maatregel die oplossing. Maar aan preventie of aan gericht leren, budgetteren, snappen enzovoort, zou nog ontzettend veel kunnen opleveren. Er gaat ontzettend veel geld om in de schuldhulpverlening. En ik denk met een gering percentage daarvan, in de preventie ook al heel veel zouden kunnen bereiken. Want we hebben ook met de mbo entreeopleidingen gewerkt. Er zijn gewoon jongeren die snappen niet dat je in 1 uur kunt uitgeven waar je dan jaren over zou moeten terugbetalen. Gewoon dat idee. Hè? Dat is dat die tijden zo compleet verschillend kunnen zijn. Dat je in 1 uurtje zoveel kan uitgeven op een website, weet ik veel wat, dat je daar jaren of voor zou moeten terugbetalen, is voor sommige jongeren gewoon onbegrijpelijk. Hè? Noem het maar 1 voorbeeld. Dan komt ook nog even de vraag inderdaad, via bibliotheek over basisvaardigheden. Daar vallen taal, rekenen en digitale vaardigheden onder. Dus we kunnen beter over basisvaardigheden gaan hebben. Dat lijkt mij ook goed. Hoewel basisvaardigheden soms ook wel weer het beeld oplevert dat we basisschooldingen moeten gaan doen. Want basisvaardigheden worden er op de basisschool geleerd. Dat is het ook weer net niet. Dus het is best moeilijk om hier een goede term voor te vinden. Internationaal heet het gewoon literacies. Hè?
He, dus je hebt financial literacy, statistical literacy, health literacy, numeracy. Dus of we moeten naar basisvaardigheden, of we moeten naar geletterdheid en gecijferdheid. Want digitale vaardigheden is eigenlijk ook meer een uitvoering. Nou ja, goed, die discussie gaan we niet hier in mijn eentje voeren. Maar het lijkt me goed om over de namen nog eens goed na te denken. En basisvaardigheden is in ieder geval gelukkig breder dan alles maar laaggeletterdheid te noemen. Ja, dat zegt Madeleine ook. Ja. Ja, Stephanie zegt, het is inderdaad ironisch dat beleidsmakers de onderliggende cijfers van CBS niet doorgronden, waardoor het percentage laag cijfer niet voldoende gelezen wordt. Nou, ik hoop in ieder geval dat met degene die we hier nu spreken, onder u, als u weer in de krant ziet, 2,5 miljoen laaggeletterden, dus een leesoffensief, dat u denkt, nou, kom, dat had wel wat genuanceerder gekund, zeg. Maar ja, dat zijn natuurlijk ook de quotes en de dingen in de media die het natuurlijk heel erg goed doen. En die politiek ook worden opgepikt. En we hebben ook wel met Kamerleden gesproken. Die zien de noodzaak. Maar het lijkt toch wel heel sterk dat lage cijfertijd totaal niet sexy is om je daar nou op voor te laten staan als Kamerlid. Dat je daar nou eens aan wil gaan werk van wil gaan maken. Dus is echt, op alle vlakken is er nog wel wat winst te boeken, zeg maar, om hier verder mee te kunnen. En nou ja, dus ook uw hulp en uw ideeën zijn daarbij zeer van harte welkom. Nou, ik geef nog even de gelegenheid om, als er nog een paar vragen zijn, dan hoor ik ze, dan zie ik ze graag op de chat voorbij komen. Ah, ik zie weer een vraag van Anita over vragen of opmerkingen. Samenwerking met platform Wijzer in Geldzaken van het ministerie van Financiën, ID. Als ik dat soort vragen krijg, zeg ik altijd ja. Wij werken graag samen. Wij zouden het ook ontzettend goed vinden als er inderdaad een soort taskforce was of zo, die dit soort dingen met elkaar in verband brengt. Ook om bijvoorbeeld te denken, kijk bij Wijzer in Geldzaken. Ik heb er geloof ik wel een keer wat van gezien. En voor mij zijn dat hele interessante en leuke dingen. En dat zou nog net mooi zijn als je dat bijvoorbeeld kon verbinden aan zo'n Europese ontwikkeling. En je zegt, hey, eigenlijk het materiaal wat daar is of het aanbod wat daar gedaan, dat past eigenlijk heel erg bij dit kwadrant, doe je dan eigenlijk dat. En je werkt eigenlijk aan zelfvertrouwen en je werkt aan financial literacy. Zodat we een beetje een staalkaart krijgen van allerlei initiatieven. Wij zouden daar erg voor zijn om dit soort dingen met elkaar in verbinding te brengen. En, maar goed, daar werken we ook aan. En daar doen we ook dit soort presentaties. Er wordt nog. Werken jullie aan een soort lobby richting de Tweede Kamer om de agenda te krijgen? Daar zei ik geloof ik net al wat van, dat we dat wel proberen. Maar dat Kamerleden dit over het algemeen. Kijk, vergis je niet. Attitude geldt niet alleen voor laaggecijferde volwassenen, maar ook voor Kamerleden en beleidsmakers. Rekenangst blijkt wijdverspreid te zijn. Dus er zijn ook een heleboel Kamerleden of ook beleidsambtenaren soms die zeggen, ja, rekenen gecijferdheid vind ik allemaal veel te ingewikkeld, veel te, ik weet niet precies wat daar verder mee moet. Kan ik daar ook voor Kamerleden, kan ik daarmee scoren, zomaar zeggen. Waar ik zelf wel eens aan zit te denken is, ik ben ervan overtuigd dat bijvoorbeeld ook in heel veel werkgevers zich ook niet voldoende realiseren hoeveel winst ze zouden kunnen boeken door werknemers meer gecijferd te maken of arbeidsbureau door de kans op de arbeidsmarkt te laten toenemen als je mensen die solliciteren ook gecijferder zou kunnen maken. Er zijn echt wel internationale, van Hanuschek bijvoorbeeld, die zegt als je op de PIAAC numeracy toets één standaarddeviatie hoger scoort, dan is je verwachting van je eindjaarsalaris tot de top van je dingen is $20.000, bij wijze van spreken, om er even iets te zeggen. Dus het werkt ook echt, zomaar zeggen, gecijferd worden en meer kansen hebben in deze maatschappij. Is er ook een tekst waarnaar ik kan verwijzen? Ja, wat is de link? De relatie tussen gecijferdheid en geletterdheid. Dat is van Petra Hendriksen. Ik zou dan tegen Petra zeggen, stuur mij even een e-mailtje. kees.hoogland@hu.nl. We hebben ook een soort white
paper gemaakt van de belangrijkste verwijzingen en bronnen. En ook even iets preciezer van de. Eigenlijk is het ontzettend veel, ook al onderzocht over gecijferdheid, vooral internationaal. Dus gerichte informatie kunnen wij altijd. Kunnen wij altijd leveren. Esther vraagt, zijn er hulpmiddelen vergelijkt de taalmeter om lage cijferdheid te ontmaskeren? Nou, daarvoor zou ik zeggen ja en nee. Er is een rekenmeter die in ieder geval iets meet. De plus daarvan is dat je op een gegeven moment wel een beeld kan krijgen van volwassenen waar die in ieder geval op één dimensie staan. Dat is namelijk het oplossen van die opgave in die taalmeter. Maar als je kijkt naar het kwadrant, even terugdenkt aan het kwadrant, om met volwassenen standaard te beginnen met een toets, zou wel eens desastreus kunnen zijn als toevallig hun problematiek zit op rekenangst en heel hun leven al. Zeg maar om de 2 jaar een toets hebben gehad waarbij ze werden geëtiketteerd met 6 jaar achterstand wordt niks. Zullen we zeggen. Dus wat wij eigenlijk zeggen, de beste meter, de beste toets die je kan doen met volwassenen om hier zicht op te krijgen, is een goed gesprek te voeren, een rekengesprek. Gewoon vragen, hoe ging dat op school? Wat weet je eigenlijk? Wat kan je al wel? Hoe red je in dit soort situaties? En hoe kan je daar verder mee? Grijp niet te snel naar een eendimensionale toets. Want al die toetsen, die toetsen hooguit één dimensietje uit het hele schema. En je slaat daarmee soms ook direct de plank mis, zullen we zeggen. Dus het kan interessant zijn als iemand zegt, nou ja, ik vond het rekenen wel aardig. Ik heb er niet zoveel moeite mee. Ik doe wel eens af en toe wat dingen. Maar ik wil toch wel weten waar ik ongeveer sta. Dan is het fijn om die toets uit de kast te trekken. Ah, Annelies uit België zegt ook inderdaad dat bij ons dan, dat geletterdheid ook gecijferdheid omvat, is problematisch. Dat moet je telkens uitleggen. Nou ja, ik denk ook als je telkens moet uitleggen, dan is er gewoon eigenlijk iets mis in het begrip. En dat snap ik ook wel, want om nou te denken geletterdheid gaat over gecijferdheid, dat is toch wel een ingewikkelde uitleg. Goeie e-mailadres kees.hoogland@hu.nl. U wordt van harte uitgenodigd om hier allemaal op te reageren. We hebben nog 3 minuutjes. Ik wacht gewoon nog even 1 minuutje of er misschien nog vragen komen. En anders hopen we hiermee weer wat zaadjes geplant te hebben in het land. Om gecijferdheid ter hand te nemen. En niet alleen in Nederland, ook in Vlaanderen. Dank Annelies. Goed, ik denk dat het gewoon een goede tijdstip is om hartelijk te danken voor uw aanwezigheid. Mede namens ook Peter van Deurzen van Erasmus+. Als u vragen heeft over gecijferdheid, weet u mij te vinden. Heeft u vragen over Erasmus+, dan kunt u op de website van Erasmus+, kunt u Peter wel vinden. En nogmaals, voor ons is het Erasmus+ project zeer waardevol geweest om hier stappen in te kunnen zetten. En ik wens u heel veel plezier bij andere lezingen en misschien hoor ik u nog van u. Goedemiddag.